Audio Jungle. Take a chance to make a change. Goedemiddag en welkom bij de trekking van Sweet Muffle. Het is donderdag 5 februari 2026 en spelen we vertrekkingsnummer 5209 voor de trekking van 12 uur. Naast mij heb ik staan de vertegenwoordiger van de gamingboard, dat is de heer Abisoina. Goedemiddag. Hij is er natuurlijk hier om erop toe te zien dat alles verloopt zoals dat moet. Wij gaan nu over tot de trekking. Heel veel succes. En het getrokken nummer voor deze trekking is geworden nummer 0. Heeft u gespeeld op nummer 0, dan feliciteren wij u van harte. Hierbij zijn we gekomen aan het eind van deze trekking en bedanken wij de vertegenwoordiger van de gamingboard voor zijn aanwezigheid. Tot de volgende trekking.